Ja, hallo en welkom bij Boos, waar we boze mensen onboos proberen te maken. En soms wil iemand niet per se meedoen aan Sensatie TV. En ik niet mee wil werken aan de Sensatie TV. Ja, en soms doe je dan alsnog maar wel mee aan Sensatie TV. Dat is dat Sensatie TV en dan doe ik er toch aan mee, Tim. Maar altijd komt het goed. Hey. Hey, en deze week zijn daar Patrick, Daniel en Dimitri. En jullie zijn boos, hè? Ja. Op wie? Op RealGen. Goed, ben jij ook zo dol op van die ongevraagde telefoontjes van telecomproviders of energiebedrijven? Nou, goed nieuws. Als je je inschrijft bij de KVK, voor je eenmanszaak bijvoorbeeld, krijg je er ineens allerlei gratis en unieke once-in-a-lifetime aanbiedingen bij. Van marketingbureaus zoals RealGen bijvoorbeeld. Nou, de vraag is, hoe leuk is dat eigenlijk? Let op. Goed, heren. We hebben een zaak. En die gaat over RealGen. Ik sta hier met 3 gedupeerden. Alle 3 gaat om ontzettend veel geld. En ik denk dat het goed is als we even per man afgaan wat nou precies het probleem is. Patrick, bij jou is het... jij hebt heel veel betaald al wel, maar zij leveren niks. Ja. Nee, ik heb november 2020 ben ik met ze in zee gegaan. Dat ging de eerste paar maanden goed. En daarna dan? Ja, toen ben ik met 2 bedrijven verder gegaan, zeg maar. Dat is 2021 geworden. En daar hebben ze de website gebouwd voor het andere bedrijf. Maar we zijn 11 maanden niet eens vindbaar geweest. Oh, echt? Ja. Oké. Nee, ze hebben gewoon niet geleverd dan eigenlijk. Nee, niet geleverd wat ze wouden doen. Ze hebben de website gemaakt, dat is het enige. En voor de rest hebben ze helemaal niks gedaan. Nee, en ook niet onderhouden die website? Of alles wat beloofd? Nee, daar betaalde ik ook een abonnement voor in de maand, zodat ze de website zouden onderhouden en dingen bijvoegen of weglaten. Ja, maar dat allemaal niet gebeurd? Dat is allemaal niet gebeurd, nee. Oké, en dan even qua communicatie. Heb jij ze gesproken en wat zeggen ze? Ja, ik heb ze gesproken en toen werd er gezegd van ja, u moet ons 30 dagen geven om het voor u op te lossen. Ja. En ja, mijn antwoord was ja, jullie hebben al 11 maanden gehad. Ja. Dus hoeveel keer 30 dagen wil je hebben om je werk te doen? Dus in ieder geval jij wil af van een contract en eventueel geld terug? Ja. De buurman, hoe is dat bij jou gegaan en wat gaat er mis? Ik kreeg eigenlijk een belletje van ze dat ik uitgekozen was voor een van de mensen in Rotterdam van de marketingbureaus die mee mocht doen aan een nieuw marketingprogramma, zeg maar. Een soort prijs? Een soort prijs, inderdaad. Eigenlijk toen ik vertelde dat ik daarover na wilde denken, toen was hij eigenlijk of heel snel weg of ik moest wel ja zeggen. Toen heb ik uiteindelijk toch maar ja gezegd en toen heb ik eigenlijk 2 maanden betaald en toen heb ik daarna gezegd dat ik het niet meer mee wilde doen. Hoe lang is dat geleden? Vorig jaar april is dat. Ja. Wat hebben ze jou nou beloofd eigenlijk? Dat was zo'n €80.000 per jaar. Aan extra omzet? En extra omzet en zo'n 2.000 tot 4.000 extra websitebezoekers per maand. Ja, en dat kwam er dus niet van? Nee, 0. Nee, 0. En wat gingen zij voor jou doen in praktische zin? Zij gingen meerdere websites aanmaken met backlinks naar mijn website toe. Ja. Hebben ze dat gedaan? Ik heb van 1 maand voorbeelden gekregen en van de rest eigenlijk helemaal niks. Helemaal niks? Nee. En toen dacht je na 2 maanden het werkt niet en ik zie niks verschijnen, ik betaal niet meer. Ik boek terug. Ja, en dat heb je nog steeds gedaan? Ja. Wat is hun reactie daarop? Alleen dat ze het gaan uitgeven aan een incassobureau. En ik zeg prima, doe maar. Ja, maar verder niks, maar stressgedoe en papierwerk. Ja. Ja, precies. Dan de buurman, Dimitri. Zelfde soort verhaal, was je ook prijswinnaar? Nee, ik werd eigenlijk benaderd gewoon door een gsm-nummer. Zij belde mij op dat ze mijn website had gevonden en dat ze voor mij wel wat kon betekenen op het gebied van hoger in de Google-ranking te komen. Ja. En of ze daar een afspraak voor mocht maken. Zij kwam dus 3 dagen later op bezoek. En zij heeft aan de hand van eigenlijk een hele stappenplan, weet ze precies de vragen te stellen en je eigenlijk naar een bepaald hoekje te duwen. Maar heel slinks, heel sluw. Ga je mee in hun verhaal en krijg je een blad te zien met allerlei kortingen die er uiteindelijk eerst afgaan. En dan krijg je een abonnement van een x-bedrag per maand. En dan lijkt het uiteindelijk eigenlijk een mooi aanbod. Ja. En uiteindelijk ook maar getekend. Ja. En waar gaat het dan mis? Pas na 2 weken hebben zij contact opgezocht voor de eerste materialen aan te leveren via de mail. Ja. En ik heb toen eigenlijk via de mail laten weten dat ik geen interesse meer had in hun dienstverlening, omdat ik eigenlijk geen vertrouwen had in hun dienstverlening. Na het zien van alle negativiteit over RealGen op internet.
Dan ben ik uiteindelijk teruggebeld door een dame dat dat eigenlijk niet de bedoeling was. Je bent aan een contract aangegaan van 24 maanden, dus daar zit je aan vast. Ze wilden nog wel een korting van €50 per maand voorstellen. Ik zei, deze samenwerking wordt gewoon beëindigd. Ja, en jij wil gewoon het contract stoppen? Ik wil gewoon het contract stoppen en ik wil niet iedere maand die factuur in de mail zien verschijnen. Even dan de bedragen. Om hoeveel geld gaat het bij jou? Een goede €5.000. Goede €5.000, waar je niks of weinig voor terug hebt gehad. Ja. Precies. Bij jou? Bij mij gaat het om per maand €239 en dat 24 maanden lang. Dus je op ruim €4.000. Ja, die jij nog niet betaald hebt, maar ook niet wil betalen. Ook niet wil betalen. Vanwege deze verhalen. Bij jou? Bij mij is dat in totaal €1.600. €1.600. En hoeveel heb jij? Jij hebt wel wat betaald? Ja, ik heb ongeveer €75 opstartkosten betaald. Ja. En 2 keer €129. Ja, precies. Dus een paar €100 ook. Maar in die end gaat het gewoon om duizenden euro's. En die willen jullie gewoon of terug of niet betalen. Ja. Want wordt niet geleverd. Helder. Goed, de zaken van Patrick, Dimitri en Daniel lopen een tikje uiteen, maar hebben ook een gemene deler. Namelijk, er is een contract bij RealGen mee gemoeid. Een online marketingbureau dat kan zorgen dat jij als ondernemer beter gevonden wordt op internet. Althans, dat zeggen ze. Het internet staat ondertussen ramvol met klachten over RealGen. Zo zouden ze slecht bereikbaar zijn voor klanten, leveren ze vaak gewoon geen diensten. En als ze wel iets doen, zou het resultaat ronduit amateuristisch zijn. Ook voelen ondernemers zich opgelicht en overdonderd door agressieve verkooppraatjes. En dan is er nog iets dat opvallend is, namelijk de manier waarop RealGen contracten met dit soort ondernemers af kan en mag sluiten. Oké, let op. Voor we de deur intrappen bij RealGen moeten we even iets helder krijgen. Dimitri en Daniel bijvoorbeeld zijn twee hele sympathieke heren die net als jij en ik iedere dag opstaan, eten, drinken en gaan slapen. Maar ze doen ook nog iets anders, namelijk ZZP'er zijn, net als ruim 1 miljoen andere Nederlanders. Nou, en dat maakt dit een verhaal met een beetje glibberig slinks staartje. Want neem Dimitri. Dat is een slotenmaker die lekker een sloten priegelt. En toevallig wil hij ook beter gevonden worden op het internet. Maar hoe moet dat dan? Nou, geen idee, maar laat er nou net een bedrijf zijn, RealGen, dat precies weet hoe Dimitri dat voor elkaar zou krijgen. Dus stel, ik ben Dimitri. Ik word op een dag wakker en er belt een salesstijger van RealGen bij me aan met een uniek aanbod. Werkelijk waar, fantastisch, zoals zij het zeggen. Nou, dan kan het zo zijn dat de oren zo hard van mijn hoofd geluld worden dat ik in de heat of the moment denk, ik zet hier mijn dikke, vette handtekening onder. Ja? En misschien denk ik de dag erna, nou, nee, ik heb me laten meeslepen. Ik wil opzeggen. En dat kan ons allemaal, om wat voor reden ook, overkomen. Niks aan de hand. Want als consument kan ik mij namelijk in dit prachtige land beroepen op 14 dagen bedenktijd. Want consumentenrecht. Maar je voelt er maar aankomen, dat recht doet het dus niet als je zo'n contract tekent als Dimitri, de ZZP-slotenmaker. Nou, precies dit cruciale stukje informatie is bij heel veel zelfstandigen niet bekend. Dus opeens, poef, wegrechten van Dimitri, Daniel en die miljoen andere zelfstandigen. Zet jij als ZZP'er je handtekening onder een zakelijk contract en staat er bijvoorbeeld niets over bedenktijd of tussentijds opzeggen in de algemene voorwaarden, dan is het in veel gevallen dikke vinger. Jammer dan. En als je deze situatie nou eens laat uitleggen door een jurist, hoor je het volgende. Dat maakt dus dat zo'n ZZP'er dezelfde juridische positie heeft als een multinational met een gigantische juridische afdeling. En dat is natuurlijk gek, want zo'n ZZP'er is maar alleen. Dus juridisch gezien is Dimitri opeens niet meer een van ons, een burger. Maar juridisch gezien is hij opeens een Ahold Delhaize, een bedrijf met bijvoorbeeld 75 miljard omzet en een enorme juridische afdeling. Maar, en nu komt er weer een juridische term, je kan je als ondernemer in Nederland wel beroepen op de zogeheten reflexwerking. Ja, dat is een stukje recht dat piepkleine ondernemers in de praktijk zou moeten beschermen als iets in de algemene voorwaarden ontbreekt. Bijvoorbeeld de mogelijkheid om tussentijds op te zeggen, zoals in dit geval bij de jarenlange contracten van onze gedupeerden met RealGen. Maar daar zegt onze jurist weer het volgende over. Die reflexwerking werkt in de praktijk niet goed. Het is geen harde regel waar je zo zonder meer aanspraak op kan maken. Je moet ervoor naar de rechter en ja, dat is duur. En de bedragen waarvoor wordt geprocedeerd zijn voor ZZP'ers vaak gewoon te klein om eindeloos over te blijven procederen. Dat is veel te duur. En dus zitten heel veel ZZP'ers jarenlang vast aan contracten waar ze weliswaar zelf een handtekening onder hebben gezet, maar vanuit een kwetsbare juridische positie met beperkte juridische kennis en veelal overrompeld door
een glibberig verkoopplaatje. En als je, net als RealGen, dan ook nog eens mensen laat betalen voor een dienst die je niet levert, ja, sorry, dan moeten we toch even praten. Ja, en samen met Patrick, Daniel en Dimitri gaan we naar het hoofdkantoor van RealGen. En we zijn op zoek naar minstens één van de 2 hoge mannen binnen het bedrijf, Sven Senft of Rowan op het einde. Even kijken hoor. Wat heb jij voor bedrijf? Marketingbureau. Leuk. Ja, beetje dubbelop, hè? Ja. Maar ook leuk. Ja. Ja, je doet eigenlijk hetzelfde als RealGen. Ja. Ik had alleen geen zin om het zelf te doen voor mezelf. Ik dacht, dat is makkelijk. Maar ja. Grappig. Ja, toch? Hoi. Hallo. Ja, ze zien ons aankomen, ja. Nou, dat is niet opgerekend, denk ik. Zit de voordeur? Oh. Hi. Ik heb wat... wij zijn van Boos. Ik kom eigenlijk voor de 2 chefs. Of Sven, of Rowan. Ja. Als jij die even wil halen voor mij. Duurt lang, hè? Zo warm. Even kijken. Is Sven of Rowan hier, of niet? We zijn ze nu even aan het zoeken, want volgens mij is het wel naar de macro. Oh, oké. Ja, ik heb Tim voor me staan. Is het Rowan? Ja. Oh, wil je me even op speaker zetten? Rowan, wil je maar spreken? Dankjewel. Hi Rowan, je spreekt met Tim Hofman van Boos. Hi, hallo, wij zijn bij je kantoor. Ja, ik hoor het. Ja, we hebben wat gedupeerden hier staan. Je staat op luidspreker, hè, trouwens. Vervelend, man. Ja. Ja, ik wil graag met je gesprek aan, Tim. Voor mij geen enkel probleem. Uiteraard wil ik een oplossing vinden, ook voor de gedupeerden. Ho, stop. Onthoud dit. Rowan wil graag het gesprek aan om een oplossing te vinden. Ja. Ja, ik doe altijd tot nu toe mijn uiterste best om zoveel mogelijk voor zo'n klant. Ja, Dus ook voor deze klanten wil ik dat uiteraard doen. Oké, moeten we even wachten op kantoor? Nou ja, weet je wat het is? Ik ben onderweg. Ik was net eventjes wat halen bij de macro. Ja, dat hoorde ik, ja. Dus ik kom nu die kant op. Ik ben wat verder weg, want ja, bij mij in de buurt van de macro hadden ze de voorraden niet. Je kent de macro misschien wel. Ik ken de Ga je macro. ook een keer langs of niet, Tim? Wat zeg je? Ga je daar ook een keer langs bij de macro? Eerst bij mij. Eerst bij jou. Laten we eerst dit even afronden, is goed. Wij wachten hier eventjes, ja? Zie je zo meteen, ja? Oké. Hoi, hoi. Dankjewel. Een bakkie? Nee, ik ben oké, maar misschien de rest, maar wij wachten beneden. Nee, ik niet. Hij komt hierheen, Rowan. Dus dat is gunstig. Dus even, het is hier zo wat 40 graden. Wij wachten buiten even. Maar doe jij dan ook, bel jij dan ook mensen op? Ja. Ja? Ja, alleen ik lever wel wat, weet je wel. Aha. Je kan ook boven zitten als je dat fijner vindt. In de kantine. Ja, ik weet niet of je binnen zit of buiten zit. Buiten, net, het is wel lekker hier hoor. Dus Mocht je boven willen zitten, een bakje koffie is het ook goed. Helemaal goed, dankjewel. Ja, Rustig aan. Yo. Ja, want daar staan nu echt wel 35 minuten te wachten hier. Hè? Ja, ik vraag even aan Hi. Wil je vragen aan Rowan waar hij blijft? Hij zei 6 minuten bijna. 6 minuten. 6 minuten. Kijk, dankjewel. 6 minuten hoor ik. Waarom weten zij dat? Ja. Hij heeft hier net in paniek gebeld. Ik ben over 6 minuten. Zijn ze al weg? Ja, misschien zo ja. Zou ze doen. Oh, daar is hij hoor. Is daar? Daar is hij. Dat is hem. Prachtige Tesla X. Betaald van jullie geld. En dan is daar na een goede 3 kwartier eindelijk de directeur van marketingbureau RealGen, Rowan, op het einde. En wat zei Rowan ook alweer? Ja, ik wil graag met je gesprek aan, Tim. Voor mij geen enkel probleem. Uiteraard wil ik een oplossing vinden, ook voor de gedupeerden.
Nou ja, eens zien hoe dat loopt. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Hallo. Hallo. Zo. Flinke opkomst. Zeker. Alles goed? Goed man, met jou? Ja, best. Kan wel beter nu. Wat dan? Nou, kijk eens. Het is niet zo leuk om jou te zien, toch? We moeten nog beginnen. Mooi man. Hallo. Ik heb hier... Goedemiddag, heren. Goeiedag. Hallo. 3 klanten. Ja. En die zijn niet zo tevreden. Kan gebeuren. Ja. Het gebeurt wel vaker. Zeker weten. Ja, precies. Bij meerdere bedrijven. Dus ook dat, ja. Je doet het al wat langer, toch? Ja, precies, zeer zeker. Nu zijn we bij jou. We hebben hier 3 mensen, alle 3 een ander verhaal. En die zijn in ieder geval niet tevreden. Dus het is goed als even de korte versie. Wat ik eigenlijk, mag ik daar wel op inhaken? Goed dat jullie hier zijn. Ik ben ook zeker, sta ik open om met jullie een oplossing te vinden. Ja. Sta ik namelijk met elke klant. We doen ons uiterste best hier met een kleine 40 man om een goede dienstverlening te verschaffen en daar goed met de klanten uit te komen. Ja, maar dat gaat toch niet helemaal goed. Ogenblikje, ik laat jou ook uitpraten net, dus voor mij is het belangrijk om daar op een goede manier uit te komen. En dus ik wil graag even met jou eerst 1 op 1 spreken. Want waarom dat belangrijk voor mij is, omdat wij hebben rond de 1700 klanten. Ja. Dus we doen voor best wel veel klanten een dienstverlening. Ja, oké, maar dan... Nee, wacht, ik geef je gelijk even, want ik wil niet in mijn eentje. Het gaat mij om deze klanten die al maanden met jouw bedrijf, waar je directeur van bent, in conclaaf zijn en heel veel moeilijkheidjes dus en zo. Dus volgens mij is het zaak nu dat je even hen... Als jij inderdaad niet met mij 1 op 1 daarover wil zitten, om daar een verhaal over te horen van op mijn kant. Hè, want je hebt nu alleen een kant gehoord, maar wij hebben ook een kant. Ja. En daarna wil ik heel graag individueel ook met jullie gaan zitten, zonder camera's erbij, om daar een goede oplossing voor te vinden. Nou, kijk, nogmaals, ik ben niet zo van de sensatie-tv. Nou, wij ook niet. Nou ja, ik vind dit sensatie-tv, dat is een mening. Nee, ja, precies. Daarom, jij niet, ik wel. Ja. En dus ik heb ook een keuze om daar wel aan mee te werken of niet. En dat betekent dus niet dat ik niet opensta voor een goede oplossing. Ja. En dat we dat op een juiste manier met deze klant maar dat kunnen we ook even met camera, in het kader van transparantie doen. Nou, kijk, nogmaals, zometeen... Dus zijn verhaal is... Zometeen is het zo dat hun naar buiten komen met hun verhaal. Hè? En dan gaan ze dat zeker aan jou vertellen. En dan wordt er op zekere manier daarop maar luister dan even naar ze. Dan weten we in ieder geval dat jij het verhaal hoort. Nou, prima. Natuurlijk sta ik daar voor open. Vertel. Ja, ik ben al een goede 11 maanden met jullie bezig met een van mijn bedrijven. Ja. En nog steeds niet vindbaar op het internet. Okay. Daar heb ik ook mailcontact over gehad. Daarbij heb ik met mijn andere bedrijf, met dit bedrijf dan, heb ik mijn website ook aan jullie uit handen gegeven. Dat zouden jullie in orde maken. Ja. En daar zijn we ook al 8-9 maanden bezig om een verandering of aanpassing in de website te krijgen. Okay. Dat is ook tot heden niet gelukt. Niet gelukt, nee. Okay. Nou, ik werd een jaar geleden bijna klant van jullie. Toen wilde ik opzeggen omdat ik de slechte recensies had gelezen. En tot op heden heb ik eigenlijk nog geen websitebezoeker gehad, nog 0. En ik ben al bijna een jaar klant. En wel 2 maanden betaald? Ja, de opstartkosten en 2 maanden betaald. Ja. Ik liet me inderdaad ook overhalen om te tekenen. Dus heb ik binnen 2 weken terug contact opgezocht via de mail. Okay. En aangegeven dat ik een contract wil ontbinden. Wat tot op heden toe niet gelukt is. En er is ook verder nog niks geleverd. En ik heb ook verder niks betaald tot op heden toe. Er is ook geen dienst geleverd wordt. Er is ook nog niks geleverd. Ja. Dus. Hey, en dan zijn er nog, want we hebben wel meer klachten en we lezen veel op internet. Er gaan dus ook heel veel dingen fout. Wat doen jullie daarmee? Het is een goede vraag van je. Maar nogmaals, kijk, dat is het hele verhaal wat ik dan nu op de camera zou moeten gaan vertellen. Ja? En ik ben niet van plan om heel mijn bedrijfsstrategie dan ook daarvoor uit te gaan leggen. Kijk, nee, maar ik vraag je een simpele vraag. Ik laat jullie de hele tijd uitpraten. Dit is nu echt de 4e keer dat je mij onderbreekt. Ja, maar ook even netjes omdat uitpraten. Je niet antwoord op de vraag geeft. Nou, maar nogmaals, het is voor mij, jouw vragen, die zijn jouw vragen. En als ik de antwoord op wil geven, doe ik dat op mijn manier. Ja, dat kan. Dan pak ik dat wel heel mooi in. Zou het fijn vinden als je mij ook uit laat praten. Nou, antwoord aan de vraag. Nog 1 keer je vraag. De vraag is, er zijn heel veel mensen die zeggen, we krijgen niet geleverd waar we voor betalen. Ja. Wat doen jullie daaraan? Nou, wij hebben een dienstverlening die daar uitermate voor zorgt dat klanten zeker vindbaar gaan zijn. Ja. En tijdens die diensten is het afhankelijk van de concurrentie hoe goed vindbaar ze daadwerkelijk gaan zijn. Er zijn ook mensen die zeggen, nou ik krijg een site en die staat vol met spelfouten. Als ik naar jou kijk, jij wilde een titeltje dik gedrukt. Dat lukt gewoon niet, maandenlang.
Er zijn mensen die zeggen, er wordt mij van alles beloofd, maar er wordt niet geleverd. Dan ga ik jou onderbreken. Kijk, ik heb net ook duidelijk aangegeven wat mijn standpunt is. Ja. En ik niet mee wil werken aan de Sensatie TV. En wat het voor mij goed is, wacht even. Ja, maar dat is het niet. Nee, dat is jouw beeld. Ja, en algemene vragen. Als iemand zijn product niet geleverd krijgt door jullie, maar betaalt wel, krijgt hij dan zijn geld gewoon terug? Nou, wat wij dus doen is, we hebben natuurlijk een dienstverlening die we met de klant afsluiten. Ja. En dat betekent dat op het moment dat de klant bij mij klant wordt, ik de dienstverlening ook wil uitvoeren. Op het moment dat dat allemaal niet lukt, voeren wij wel de linkartikelen uit. Dus wij voeren altijd dienstverlening uit voor de klant. En waarom is dat? Is omdat we geen wanprestaties willen leveren. Ja, maar als mensen zeggen, er worden wel wanprestaties geleverd, of dat nou is een belofte niet voltrekken of verkeerde dingen op de site zetten. Nou ja, je hebt alle klachten waarschijnlijk gelezen. Nou, dan wil ik die graag individueel behandelen en doorlopen en een oplossing voor verzinnen. Ja, precies. Maar kan je gecompenseerd worden bij jullie als je niet geleverd krijgt? Nou ja, kijk, op het moment dat wij echt schandalige fouten hebben gemaakt, en dan ben ik de laatste die daar geen water voor bij de wijn gaat doen. Ja. Maar dat moet ik individueel de cases bekijken. En als er iets niet goed gaat, hoe gaat dat doorgaans bij jullie? Krijgen mensen dan hun geld terug? Nee. Kijk, het is natuurlijk zo dat op het moment dat wij met een ondernemer een overeenkomst afsluiten, dan willen we die samenwerking ook voor langere perioden aangaan. Maar als je 11 maanden niet geleverd krijgt? Ja, dat wil ik graag zien. Ja, maar dus stel dat het zo is. Kan mijn vinger niet, als dat zo is, dan gaan we daar nogmaals een oplossing voor verzinnen. Ja, hallo, we willen hier alleen even zeggen, Rowan doet hier heel nonchalant over geen geld teruggeven en een oplossing verzinnen in een situatie waar iemand iets niet geleverd krijgt van RealGen. Terwijl als jij van een groot bedrijf wel geleverd krijgt en niet betaalt, krijg je meteen een juridische afdeling en een incassobureau op je dak. En dus op het moment dat er echt dingen niet geleverd zijn, dan ga ik natuurlijk individueel met de medewerkers die daar verantwoordelijk voor zijn. Daar hebben consequenties zitten daaraan vast. Dus niet alleen consequenties voor meneer, maar natuurlijk ook voor mij als bedrijf en de medewerkers. Het wordt nu een beetje afgeschetst alsof we niks doen voor zo'n klant. Zo voelt dat bij mij een beetje. Dat vind ik wel, dat is dat sensatie-tv. En dan doe ik er toch aan mee, Tim. En dat vind ik jammer. Het is geen sensatie-tv, stop met die term. Ja, maar juist. Ik heb hier gewoon mensen staan, waaronder hij, die gewoon niet geleverd krijgt waar hij wel voor betaalt. En dan zien wij e-mailconversaties, we zijn dus vergeten, je moet een ticket invullen. Heb je dan ook die documentatie overhandigd gekregen van de niet geleverde diensten? Want ik lever diensten voor de klanten. Ja, we hebben alles gezien, ja. Nou kijk, en dat wil ik dan graag overleggen en dat wil ik graag zien. En dat kunnen we leveren, ja, dat is goed. Jens, jij nog iets? Oh, Jens. Hey. Hey man. Nou, ik moet nog een beetje denken aan het gesprek dat jullie net hadden. En dat jij getekend hebt en dus eigenlijk er op dat moment achterkomt dat je dus als ondernemer geen bedenktijd hebt. Nee. Ja, en ook uiteindelijk... Het is wel belangrijk voor een ondernemer om zich daartegen te weren en ook te weten. Kijk, het is heel simpel. Ik kan niet de ondernemersverantwoording voor elke ondernemer hebben. En weet je, dan is het logisch dat een ondernemer ook wel weet dat daar geen bedenktijd op zit. Dus als je daar wat sneller bij was geweest, het is jammer dat het net over de 2 weken is geweest. Maar nogmaals, kijk, Kan je in de eerste 2 weken wat aan doen nog? Nou, kijk, nogmaals. Net op de 2 weken. Luister, kijk, aan de voorkant doen wij natuurlijk best wel veel kosten maken om een klant binnen te halen. Maar we hebben wel voor klanten die inderdaad wat eerder zijn, dan gaan we ook wat sneller naar een oplossing toe schikken. Maar zodra er al dienstverlening is uitgevoerd, dan gaat dat wat moeilijker. Ik kreeg ook pas na 2 weken de eerste reactie van jullie kant uit. Als je dan zo snel wil handelen, dan had ik binnen 2-3 dagen verwacht van levert materiaal aan en niet na 2 weken. Ja, kijk, wij hebben natuurlijk wel gelijk vanaf het moment van intekenen, plannen wij gelijk een welkomstgesprek in. Om met u samen te bellen naar het hoofdkantoor om daar een afspraak voor u in te plannen, om daar concurrentie en een trefwoordenonderzoek te laten inschieten. Maar dat is niet gebeurd, zegt hij. Nee, vervelend. Dus wil ik ook graag weten welke accountmanager dat dan is, zodat ik daarop kan schakelen. Ja, oké. Duidelijk. Dus nogmaals, individuele cases. Helder, nogmaals, ik stuur door. Er gebeurt een hele hoop binnen dat bedrijf. En nogmaals, ik wil het graag goed oplossen met jullie. Ja, oké. Ja, toch? Zullen we een punt achter zetten? Nou, of in ieder geval... heb je hem gemaakt voor me? We hebben hem wel gemaakt, ja. Wil je hem hebben? Komt-ie. Graag dit contract zonder opzegtermijn voor de komende 800 jaar tekenen voor het leveren van precies niks. 800 jaar? Maar beter wel betalen, Orcon. Dat is lang. Vooruitkijken. Dankjewel. Wij leveren aan en we spreken elkaar later. Ja. Succes. Afspraak maken? Ja. Nou, ik krijg... Tim heeft net een afspraak opengemaakt. Kijk, ik stuur eerst jullie dossiers door en dan kunnen jullie aan de hand daarvan afspraken maken. Zullen we dat zo afspreken? Ja. En op het moment dat het echt zeg maar, zo ver uit de klauwen zou lopen, zou ik voor de toekomst ook willen adviseren, vraag gelijk naar directie. Want als ik een brief krijg met aanspraak op directie, dan reageer ik altijd en dan regel ik het standaard. Dus we gaan het regelen, ja?
Ja. Oké. Succes, heren. Dank u wel. Ja? Dankjewel. Rustig gaan. Bedankt. Jo. Hij heeft veel gezegd. Wat is het belangrijkste wat jullie voor jezelf even opgevangen hebben? We gaan er naar kijken. Ja. Ja. Maar hij zegt ook, we gaan er een oplossing voor vinden. Oplossing, ja. Ja. Als we niet tevreden zijn, dan weten we in ieder geval waar ze zitten. Dat is 1. Tweede, en dat is belangrijk voor iedereen die zit te kijken en denkt... ja, ik heb ook bij RealGen zaken gedaan. Als je direct aan de directeur schrijft, dan zou er wat moeten gebeuren. Dan komt het namelijk direct bij hem terecht. En dat is een paadje wat nieuw is. Dus dat is ook interessant. Wat zijn verder jullie wensen nu? Nog steeds contractbreuk. Ja, contractbreuk. Ja, contractbreuk. Ja, ik ook contact. Ja, en het liefst wat En geld. het liefst wat vergoedingen. Ja, maar stap 1 is nu, we doen de dossiers overhandigen. Geduld. En dan gaan we vanaf daar even kijken. Ja. En die kans moeten we hem even geven, want als hij zegt ik zet overal een streep door, dan zijn we er ook natuurlijk. Ja. Voorwaarts dan. Ja. Goed. Na ons contact belde RealGen-directeur Rowan nog een aantal keer. Hij was niet heel tevreden over zijn eigen woordvoering en wilde graag nog laten zien hoe mooi en coulant zijn bedrijf dan wel niet kon zijn. Nou, Rowan, dat kun je mooi laten zien bij de afwikkeling van deze 3 zaken. Dus, hoe heeft RealGen, waarvan je de directeur zelf mag mailen en soms echt wel recht hebt op 2 weken bedenktijd, zoals we net hoorden, de zaken van onze 3 mannen afgehandeld? Nou, na ons bezoek hebben we Rowan en RealGen een aantal dagen de kans gegeven om de boel te regelen. Met, nou laten we zeggen, wisselend resultaat. Het contract van Dimitri is gelukkig ontbonden. Met de kanttekening vanuit Rowan dat Dimitri maar wat blij mocht zijn dat RealGen geen schadevergoeding van hem ging eisen. Nou, ontzettend klantvriendelijk. RealGen voelt er ondertussen niets voor om Daniel tegemoet te komen. En ook Patrick krijgt nog een dikke vinger. Hij moet van RealGen nog steeds zijn contract uitzitten en lappen ondanks zijn klachten. Ook dat is weer erg sympathiek van RealGen. Daar wil je zaken mee doen. Nou, ben jij thuis ook boos? Mail ons dan op boos@bnnvara.nl en tot volgende week. Dag. Hallo, fijn dat je keek. Even de mededelingen. Abonneren. Abonneer op ons kanaal. Iedereen. Commenten. Ja, commenten. Laten we die 900.000 nou eens even pakken. Nou, dat lijkt me enig. Lijkt me enig. Ja. Commenten. We horen graag wat je vond. We hebben Instagram, boos@bnnvara. Ja. In de beschrijving kan je vinden waar je die vindt. En duimpje omhoog. Precies, hartstikke nog iets? belangrijk. Nee, gewoon volgende week weer kijken en dan zijn we er wel. Dan zijn we er wel. Ja hoor. Dus tot volgende week. Dag.